Welkom bij deze nieuwe aflevering van de TVL Sportarena. In deze laatste voetbaluitzending voor de winterstop gaan we op bezoek bij de Limburgse profclubs. Om te beginnen met VVV en Roda, die het komende zondag tegen elkaar opnemen. Veel VVV Venlo mocht de winterstop nog wel even op zich laten wachten. Sinds november zit het team van Lokhoff in een flow. Het verloor alleen nog uit bij Ajax en bleek voor Vuurploegen een lastig te kloppen elftal. Guus Joppe vindt het allemaal prachtig. De rechtsback kwam transfervrij over van Helmond Sport en held aanwinst aan met Ami uit de basis. Ja, het is toch een grote stap van de eerste divisie naar de Eredivisie. Gewoon het tempo ligt een stuk hoger, spelers zijn kwalitatief een stuk beter, dus dat was wel even aanpoten. Ja. Je had geen concurrentie, dus je speelde gewoon. Dat klopt, in het begin had ik nog geen andere rechtsback. Ik heb de indruk dat sinds Ami binnenkwam, dat jij beter bent gaan spelen. Ja, misschien is het onbewust dat je dan toch merkt van dat er concurrentie komt, dat je dan toch nog meer voor je plek moet vechten. Ja, maar misschien dat het daardoor komt, misschien komt het ook omdat je steeds meer gewenning hebt, meer krijgt en meer tot voetballen komt. Maar misschien komt het ook door de concurrentie onbewust, maar ik weet ook wel dat het gewoon steeds beter met mezelf ging. Dus daar ben ik wel blij mee. En het gaat ook steeds beter met de ploeg. In de laatste 4 duels kreeg VVV maar 2 goals tegen. De verdediging stijgt. Al zal VVV het zondag zonder centrale verdediger Sijp moeten doen. Joppe luurt zich, nou het vertrouwen toeneemt, ook steeds meer van een aanvallende kant zijn. Ja, dat is toch wel belangrijk tegenwoordig ook in het hedendaagse voetbal. Dat je als rechtsback opkomt en rechtsbuiten helpt en heel team helpt in de aanval. Dus en dat is ook nog eens leuk om te doen. Dus dat doe ik wel graag, ja. Het duel tegen Roda is meer als een burenruzie. Een overwinning op de grote broer uit het Zeeën zou VVV lucht geven. Het kan er nog naar boven gaan kijken zonder de druk van het degradatiespook een gans seizoen mee te moeten dragen. Uit in Kerkrooij verloor VVV eerder dit jaar, maar in Venlo wordt het vorig seizoen 2-0 voor de Noord-Limburgers. Joppe is ervan overtuigd dat VVV dit jaar in de Eredivisie blijft. Er moet wel Eredivisie blijven, ja. Als je ziet naar de grootte van het team, de kwaliteit van het team, ben ik wel, weet ik het wel zeker dat we gewoon in moeten blijven. Ja. Roda speelde vorige week gelijk tegen een directe concurrent en zoekt de situatie steeds nijpender weer. En dan mag het zondag naar VVV dat in vorm begint te komen. Voor trainers en spelers van Roda is er dus geen tijd om te treuren, er moet gewonnen weer zondag. Laurent Delorge heeft al dukker in de degradatiezone gespeeld en in wet wat er gevraagd wordt. Ja, ik heb het al meegemaakt, dus ik weet hoe het voelt. Ja, dan komt het soms niet meer aan om het mooie voetbal. Het komt eraan dat je toch die punten probeert binnen te slepen op karakter, op strijd. En als het dan kan, met mooi voetbal zeker. Maar je moet ook een beetje kunnen omgaan met die situatie dan. En dat is niet voor iedereen altijd even makkelijk. Maar ja, daar zitten we nou in en daar moet je maar mee omgaan. Sinds Delorge fit is, speelt op een 4-mans middenveld. Dat betekent dat trainer Brood van zijn 4-3-3-systeem is afgestapt om de middenvelder beter tot zijn recht te laten komen. Al betekent dat volgens hem niet dat het nog altijd 4-4-2 blijft. We hebben bewust gekozen in die wedstrijd voor toch ook wat ervaring. Want jonge spelers kunnen ook anders reageren op de situatie. Ik zeg niet dat het daaraan ligt. Maar als je bepaalde spelers hebt die wat langer ervaring hebben opgedaan om met dit soort wedstrijden om te gaan, dan gaan we praten over het systeem, dan gaan we praten hoe ver zijn ze. Nou, in dit geval was Laurent is nog niet helemaal op en top, maar zit er wel aan te komen. En in die wedstrijd is het goed om te zien dat hij zijn minuten maakt, maar ook dat hij zeker een aandeel heeft in de ontwikkeling van het team. Het levert minder frivol voetbal op, maar misschien is dat wel goed in de situatie waarin Roda zich bevindt. En als het nodig is, kan Brood proberen de wedstrijd te kantelen door een wissel in te brengen, zoals Guus Hupperts of Amin Afane. Ja, nou dat hebben we voorheen niet gehad. Hè. Kijk maar op trainingen, we zijn nu redelijk voltallig. Maar voorheen hebben we niet gehad dat we ons dusdanig konden versterken. Hè. Of iets anders toe wilden passen in het systeem. En je ziet ook concurrentie, dat is ook niet onbelangrijk. En daar willen we graag naartoe. Het mag duidelijk zien dat Roda zo snel mogelijk weg wil uit de onderste regionen. Een overwinning op VVV zou een flinke stap zien in de goede richting. Verlies zou de situatie dramatisch maken. Nou ja, ik denk dat we wel een beetje in die situatie zitten, maar kijk, alles staat nu nog dicht bij elkaar. Je mag je niet de rol verliezen met de ploegen voor je. En het is goed dat je tegen Heerenveen gelijk speelt, want zij worden er ook bij getrokken. Dus
je moet een beetje zorgen dat je daar wat stappen in maakt en daar tussenuit geraakt. Kijk, die ploegen gaan niet punten blijven verspelen. Wij moeten gewoon naar onszelf kijken en zorgen dat we gewoon die punten pakken waar we ze kunnen pakken, waar we ze moeten pakken ook. En dan door naar de Jupiler League. NVV wil als koploper de winterstop in en dan zal het moeten winnen van de rode lantaarndrager FC Eindhoven. Fortuna speelt vrijdag uit tegen het geplaagde AGOVV Apeldoorn. Maar we beginnen met MVV. MVV was de grote winnaar van de derby van vorige week, al kwam de winnende treffer met wat hulp van Fortuna-verdediger Dreesen tot stand. En omdat Sparta weer punten liet liggen, gaat MVV weer op kop in de eerste divisie met nog één wedstrijd te gaan. En niet alleen de resultaten zijn goed, ook het spel mag er in het algemeen wel zien. MVV probeert in ieder geval aanvallend en verzorgd te voetballen. Ik vind, we hebben nog de spelersvuur. Het is niet zo dat Vuur leunen op de verdediging en vanuit de counter spelen. Ik denk dat Vuur zelf heel goed kan voetballen. Ook van achterhoed. Dat bewezen ze ook nu elke keer. En als ze bijvoorbeeld bij Cambuur ziet, die pakt zich meteen bij de strot. En dan hebben ze ook het geluk dat ze meteen 0-1 en 0-2 maakt. Ja, het is gewoon bewezen dat we dat goed, dat we dat beter kennen. Over het afgelopen jaar veelal met ene diepe spits die vaak tussen twee centrale verdedigers zich kapot moest rennen. Zeker van hoe we gewoon proberen vast te zetten meteen. En dat blijkt toch te werken. Dus dat moet nog verblijven worden. Dus ik vind echt wel veel aanvallend spelen. Niet alleen MVV staat er goed voor. Sportief gezien hebben de Limburgse voetbalclubs toch al weinig reden tot klagen. Roda uitgezonderd. Bekijk het maar eens. Ik zit hier nu het derde jaar World Cup nu en als Limburger ex-Fortunees deed het prima. Sowieso. Kijk de ontwikkeling van Danny Hoeze bij Ajax, Guus Hupperts bij Roda, bij wijze van spreken bij Heerenveen nog in extremis VRV-shoot. Nou ja goed, hier bij MVV zijn een aantal talenten doorgekomen. Bij Fortuna is dat altijd al geweest en nog steeds. Dus ja jongens, laten we ook gewoon zeggen dat dat gewoon hartstikke goed is. Het zijn mooie ontwikkelingen. Die moesten koesteren. Het is ook eens anders geweest. Het is alleen maar ellende geweest en dat is nu niet meer. Althans, niet meer zo. En we hebben allemaal de weg naar boven gevonden. Dat vind ik een prima ontwikkeling en daar mogen we ook van genieten. En genieten doen ze in Maastricht. De overwinning van vorige week smaakte heerlijk. En vrijdag wacht FC Eindhoven, de nummerlaatst van de Jupiler League. Onderschatting leed op de loer, maar Trost maakt zich geen zorg. Waarom moeten we veel ergens zorgen maken? We gaan gewoon voor volle winst. En dat is ook wel de kracht van het team. De aanval is altijd nog de beste verdediging. En ik ga nog vanuit dat we dat vrijdag ook wel doen. En dus daar maak ik me niet zo'n zorgen. Dus ik ga nog gewoon vanuit dat we vrijdag vol beslagen ten ijs komen. Eén ding is zeker, bij winst gaat MVV de winterstop in als de beste ploeg van de Jupiler League. Fortuna likt deze week uw wonden naar de gevoelige nederlaag toe tegen MVV. Het had niet veel geschild of Fortuna had minstens een puntje overgehaald aan het duel, maar het mocht niet zo zien. Nepomuceno maakte zijn opwachting in de tweede helft. De Tilburger met Antilliaanse roots wordt deze zomer aangetrokken van FC Den Bosch. Wil Boesse lekker goed waarom? Ja, dan talent is hè. En uiteindelijk willen we goede spelers hier hebben. En wat maakt hem bijzonder of wat geeft hem talent? Ja, wat heel sterk is met name in zijn individuele acties. 1 tegen 1 is heel kort wendbaar. Linkspoot, linksboete, kan ook nog op rechts spelen. En zijn snelheid is natuurlijk ook uitzonderlijk en dat had ook tegen Veendam moeten zijn. Want in Veendam scoorde Nepomuceno zijn eerste doelpunt voor Fortuna. Weggestuurd bij Willem II en opgepikt door Den Bosch vond Gennaro zich aan goed toe in het Limburgse. Het bevalt me heerlijk hier. Lekker ver van huis. Dus ja, want een andere omgeving. Dus het bevalt me goed. Ja, ik kan me ook voorstellen dat het wel eens lastig is. Ja, zeker. Het heeft zijn voordelen en zijn nadelen, maar het bevalt me prima hier. Ja, het gaat volgens mij tot nu toe wel aardig goed. Dus op mijn kans wachten en dan die pakken en dan blijven spelen. Ja, want je kreeg vooral invalbeurten tot nu toe, hè? Ja, tot nu toe wel. Hij moet het doen met invalbeurten, maar dat werden er steeds meer en zijn deuren steeds langer. Dus gaat het eigenlijk gewoon goed. Hij loopt vuur op het schema van de club, maar hij moet ook nog veel leren. Want zoals veel jonge boetespelers is Nepomuceno nog erg grillig. Het is inderdaad, het is dan meer het moment dan in zijn geheel met voetbal een hele wedstrijd.
kunnen we ook omdat hij nog jong is. En daarom hebben we hem ook, straks dat hebben we ook tegen hem gezegd voor de toekomst. Dat we hem natuurlijk hier riepen en ja, ik vind het een uitstekende speler. Snelheid is mijn kracht en 1 op 1. Ja. Actie. Dus. En wat moet je nog verbeteren om eventueel die basisplaats af te dwingen? Ik denk ja, tussen de linies meer spelen en meer bij het positiespel bij betrekken. Ja, en verdedigen nog wat beter staan. Misschien kreeg je Friedrich zijn kans als Fortuna het opneemt tegen het financieel geplaagde AGO-VV.